Observeren en signaleren zijn belangrijke vaardigheden die een verpleegkundige moet beheersen. Als je het goed doet, kan het bijdragen aan het verloop van een ziekte of zelfs functioneren als primaire preventie. In deze video zal ik alle basisprincipes uitleggen van observeren, signaleren, interpreteren en uiteindelijk de rapportagesmethodes. De verpleegkundigen in opleiding kunnen deze video gebruiken voor de CANMEDS 2, ofwel de Communicator, en de CANMEDS 4, ofwel kennis en wetenschap. Laten we eerst kort kijken wat we in deze video gaan bespreken. Nou, vandaag gaan we 5 themapunten doornemen, want wat is het observeren nou eigenlijk en vooral hoe moet ik dit doen? Observeren is niks anders dan het bewust waarnemen met de zintuigen. En dit kunnen we op 5 manieren doen, namelijk de visuele waarneming ofwel zien, de auditieve waarneming ofwel horen, de tactiele waarneming ofwel voelen, de olfactorische waarneming ofwel ruiken en de gustatorische waarneming ofwel proeven. Nou, vervolgens moeten we al die waarnemingen meten en hier komen de termen subjectief en objectief voor. En deze termen worden in het algemeen echt wel als moeilijk beschouwd. Er worden veel fouten mee gemaakt, daarom zal ik in deze video extra veel met deze termen gaan werken. In het algemeen wordt subjectief gebruikt bij emoties en gevoelens en is er altijd sprake van een specifieke regel buiten de algemene norm. Bij objectief is dit het tegenovergestelde. Hier gebruiken we waardes en deze waarden zijn altijd de algemene regel binnen de algemene norm. Nou, dan gaan we naar themapunt 3, waar we vanuit het waarnemingsproces een interpretatie moeten binden. En hier ga ik het uitleggen over de 3 waarnemingsprocessen, namelijk subjectief, objectief en selectief waarnemen. En hier zal ik een kleine casusvoorbeeld van gaan geven. Na de interpretatie moeten we onze verslaglegging doen, ofwel het rapporteren. En er zijn echt meerdere rapportagesmethodes, maar wij gaan werken met de soep en de soap. Dit staat voor subjectief, objectief, evaluatie en plan. En bij de soap wordt evaluatie vervangen voor analyse. Nou, dan heb je ook nog de soapie en de soapier, maar ik vind deze twee zelf wat redundant. Want als je een goed plan maakt, zitten daar automatisch de interventies in. En het evalueren neemt eigenlijk gewoon die revisie over. Dus deze ga ik ook niet behandelen. Als allerlaatste neem ik jullie mee in een eigen gemaakte observatie, waarneming en rapportage. Hier zal ik een casus van maken, inclusief medicatie en medische aandoeningen. Bij thema 1 zal ik niet heel veel uitleggen, het spreekt namelijk allemaal een beetje voor zich. We weten allemaal dat we waarnemen met de zintuigen en wat de zintuigen zijn. Nou, mocht je dit nou nog niet weten, dan heb je nog een lange weg te gaan. Ik zal dus kort uitleggen welke soorten waarnemingen en observaties je kunt doen met de 5 zintuigen. Dit kan dus visueel, auditief, tactiel, olfactorisch en gustatorisch. Het visueel waarnemen doe je met de ogen. En als verpleegkundige gebruiken we dit zintuig het meest om kleur- of structuurafwijkingen te zien. Bijvoorbeeld in de urine, ontlasting of op de huid. Verder wordt het erg veel gebruikt bij gedragsafwijkingen. En hier bedoel ik ook echt alle gedragsafwijkingen mee. Als iemand zich niet lekker voelt, zul je ander gedrag zien. De meeste mensen kunnen dit ook aangeven. En jij kan hier een verificatie op doen. Klopt hetgeen wat de patiënt zegt met wat jij ziet? Nou, andere visuele waarnemingen kunnen gedaan worden via meetinstrumenten, bewegingspatronen, etc. Het auditief waarnemen doe je met de oren. Het meest gebruikelijke is om dit auscultair te doen, ofwel met een stethoscoop. Hier kun je luisteren naar de organen en eventueel fysiologische afwijkingen horen. Hier zal je wel getraind voor moeten zijn. Ook zonder stethoscoop kunnen we auditief afwijkingen waarnemen, bijvoorbeeld in de ademhaling. Zo kan je onderscheid maken tussen inspiratoire en expiratoire stridor, wat je kan informeren of er sprake is van een vernauwing in de lage of hoge luchtwegen. Bij tactiel waarnemen wordt het gevoel via aanraking bedoeld. De meest gebruikte observatie is het palperen van de huid en de onderliggende organen. Daarnaast kan je bij bijvoorbeeld wondverzorging voelen of er sprake is van een enduratie, ofwel verharding, of maceratie, ofwel verweking. Nou, olfactorisch waarnemen doen we zeker ook in de zorg. Vaak niet de meest geliefde vorm van waarnemen, maar het kan zeker wel belangrijk zijn. Zo kan je afwijkende geuren waarnemen in de urine en ontlasting en geven infecties vaak ook een nare geur. Zoete urine kan indiceren dat er te veel glucose in het bloed aanwezig is en dat het via de nieren dus extra wordt uitgescheiden. Een metaalachtige geur kan indiceren dat het bloed vanaf de maag of de darm wordt verteerd en een rottende lucht kan indiceren dat er necrotisch weefsel aanwezig is. En dan als laatst gustatorische waarnemen en zijn wij even blij dat de literatuur zegt dat we dit niet hoeven te doen. Het zou namelijk wat zijn als we dingen zouden moeten proeven ter indicering.
Zoals eerder vermeld zijn objectief alle metingen die in een variabele uitgedrukt kunnen worden. Deze gelden dus voor iedereen. Laten we kort kijken naar een paar voorbeelden. Nou, je kunt bijvoorbeeld een objectieve meting verrichten door een afwijking simuleren om de urine toe te passen. Eigenlijk observeer je hier al gewoon de kleuren, dus visuele waarneming bijvoorbeeld bij een hematurie. Een hematurie betekent letterlijk dat er bloed in de urine zit. En de kleur die je nu ziet is echt wel een behoorlijke hematurie. Naast de visuele waarneming maak je ook gebruik van de olfactorische waarneming, bijvoorbeeld wanneer de urine donkerbruin is gekleurd en deze ook echt ruikt naar ontlasting, kan er sprake zijn van een fistel. Maar soms kan een hematurie zelf ook een beetje bruinig kleuren in combinatie met erg geconcentreerde urine, dus ik zou hier wel op letten. Dit zijn altijd objectieve metingen. Nou, hetzelfde geldt voor melena, waarbij de ontlasting zwart is, soms met wat onverteerd bloed. Nou, vaak is dit een foute boel en moet hier direct contact opgenomen worden met de arts. Maar verifieer voor de zekerheid wel altijd even die toedieningslijst, want iemand kan ook bijvoorbeeld ijzertabletten slikken, wat zowel de ontlasting zwart kan maken als die metaalachtige geur kan uitstoten. Zo'n meting is ook altijd objectief. Verdere objectieve metingen zijn de bloeddruk, saturatie, temperatuur, bloedsuiker, etc. Nou, nu weet je wat objectieve metingen zijn, maar hoe zit het dan met subjectieve metingen? En zijn deze überhaupt wel geldig? Nou, dit leg ik uit in de volgende presentatie. Nou, zoals eerder vermeld zijn dit emoties en gevoelens. Dit heeft een specifieke regel die altijd buiten die algemene norm valt. Maar kan je zo'n subjectieve meting dan überhaupt objectief maken? En daarop is het antwoord dat het zeker kan. Dit kan namelijk op twee manieren. Je kunt bijvoorbeeld definitieredeneren toepassen of de bepalende kenmerken van de diagnose gebruiken. Nou, definitieredeneren is een vorm wat vaak in de logica wordt gebruikt. En de DSM-5 kunnen we toepassen om bepalende kenmerken te gebruiken voor een diagnose. De DSM-5 zegt zelf dat je gegevens die voldoen aan de bepalende kenmerken van een diagnose altijd kan gebruiken als objectief. Wel moet je wanneer je concludeert dat iemand boos is, ook een situatiebeschrijving toepassen. Nou, dit wordt namelijk vermeld omdat je dan wellicht ook de etiologie kan bepalen. Laten we beginnen met de bepalende kenmerken van boosheid. Dit zijn samengeknepen wenkbrauwen, samengeknepen lippen, starende blik, vergrote pupillen, verbale agitatie en/of agressie en fysieke agitatie en/of agressie. Nou, wanneer iemand dus gedrag vertoont dat deze kenmerken weerspiegelt, is er dus sprake van boosheid, welke je als objectieve meting kan gebruiken. Dan nogmaals moet je wel een situatiebeschrijving toepassen. Volgens de logica is de definitie van boosheid als volgt. Een gevoel wat ontstaat door onmacht of onrechtvaardigheid dat een gedrag in de vorm van verbale of fysieke agitatie en/of agressie uitlokt, waar een actie van wraak wordt toegepast om het eigen genot terug te winnen. Nou, gedrag wat in dit kader valt, kan dus ook objectief worden uitgedrukt als boosheid. Nu klinkt het wat luguber, een actie van wraak, maar als je de definitie van wraak erbij pakt, dan klopt dit toch echt wel. Het laatste voorbeeld wat ik jullie wil geven is het subjectief meten van pijn. Dit doen we door middel van een pijnscorelijst, waarbij 1 helemaal geen pijn is en 10 de meest denkbare pijn. Werken met zulke emoticons wat je ziet kan wel eens goed werken bij kinderen. Kinderen kunnen vaak beter de gezichtjes snappen dan de echte letterlijke woorden. Ik hoop dat je een beter beeld hebt gekregen tussen het verschil van subjectief en objectief. Het blijft lastige criteria, dus stel gerust je vragen in de reacties. Nou, thema 3 gaat over het interpreteren van jouw waarneming of signalering. Hoe beter je klinische expertise of blik is, hoe beter je dit kunt doen. Hier neem ik je mee in 2 casusvoorbeelden waar één verpleegkundige subjectief waarneemt en de andere objectief. Nou, probeer zelf mee te denken wat jij in dit soort momenten zou doen en ga na of dit subjectief of objectief is. Een oudere patiënt met een voorgeschiedenis van hartproblemen wordt opgenomen op de afdeling spoedeisende hulp vanwege hevige pijn op de borst en kortademigheid. Verpleegkundige X raakt bezorgd door de patiënt toenemende dyspneu en voelt dat er iets ernstigs aan de hand is. Ze denkt aan een mogelijke hartaanval en voelt een sterke drang om snel tot actie te komen. Verpleegkundige I observeert dat de bloeddruk van de patiënt verhoogd is en dat zijn hartslag onregelmatig is. Hij noteert deze vitale tekenen nauwkeurig in het medisch dossier en blijft kalm om de situatie rationeel te beoordelen voordat hij verdere stappen onderneemt. Hier zie je dat de subjectiviteit van verpleegkundige X voornamelijk is gebaseerd op emoties en het eigen empirisch vermogen.
ofwel ervaring. Terwijl verpleegkundige I aan objectieve informatie probeert te komen door metingen te verrichten. Hoewel de bloeddrukmeter en de polsvoelen geen goede indicatoren zijn of iemand een hartaanval heeft, al helemaal niet als iemand zich druk maakt over de situatie. In dit geval lijkt het mij het beste om te gaan kijken naar de medische voorgeschiedenis en symptomen te gaan clusteren. Er is bijvoorbeeld sprake van uitstralingspijn, langdurige vermoeidheid, excessief transpireren, nausea of misselijkheid. Is de cliënt bekend met angina pectoris, etc. En wanneer de patiënt toch al op de spoedeisende hulp is, kan je net zo goed een ECG uitvoeren of bloed prikken om te kijken of er troponine aanwezig is. Op een drukke afdeling in een ziekenhuis wordt een jonge patiënt met diabetes type 1 binnengebracht na een syncope. Verpleegkundige X merkt op dat de patiënt bleek is en zwak aanvoelt. Ze herinnert zich een soortgelijk geval waarbij een patiënt in een diabetische coma raakte en wordt nu onmiddellijk bezorgd dat dit nu weer aan de hand is. Haar emoties en herinneringen spelen een rol in haar beoordeling van de situatie. Verpleegkundige I controleert de bloedsuikerspiegel van de patiënt en constateert dat deze gevaarlijk laag is. Hij noteert de metingen zorgvuldig en begint onmiddellijk met het toedienen van glucose, om de bloedsuikerspiegel te verhogen. Zijn focus ligt op de feitelijke gegevens en het nemen van snelle effectieve maatregelen. Hier zie je dat verpleegkundige X een analoog toepast en dat haar eigen emoties een rol spelen in haar besluitvorming. Echter hebben we amper informatie, alleen dat de patiënt een diabetespatiënt is en dat hij is flauwgevallen. Een syncope ofwel flauwvallen kan zowel bij een hyperglycemie, te hoge bloedsuikerwaardes, als bij een hypoglycemie, te lage bloedsuikerwaardes, voorkomen. Bij een hyperglycemie kan het lichaam het overtollige glucose proberen te verwijderen door meer urine uit te scheiden. Dit kan zorgen voor dehydratatie ofwel uitdroging en een verstoord balans creëren tussen het vochtgehalte en de elektrolyten. Dit kan uiteindelijk leiden tot een syncope. Bij een hyperglycemie kunnen de hersenen onvoldoende brandstof hebben in de vorm van glucose. Dit kan uiteindelijk leiden tot een neuroglycopenie. Dit is een tekort van glucose in de hersenen, wat uiteindelijk kan leiden tot een syncope. Met al deze informatie kan je als verpleegkundige eigenlijk maar één ding doen. En dat is de capillaire vingerprik, om de bloedsuiker te meten. Dan kan je bepalen wat je moet doen en kan je de informatie overdragen aan een zelfstandig behandelaar. En dan de vraag of subjectief waarnemen incorrect is. Ik zeg altijd, als je niet objectief kan waarnemen, neem dan subjectief waar. Vertrouw je het niet, doe dan een situatie- of symptoombeschrijving en draag het over aan een zelfstandig behandelaar. De soep- en de soapmethode is een vrij makkelijke manier van verslaglegging. Laten we makkelijk beginnen en een verslag schrijven van een meneer die gevallen is. Als tip geef ik altijd om bij subjectief een vorm van situatiebeschrijving te doen. Dit maakt het naar mijn mening een stuk makkelijker. Hier schrijf je dus nog geen meetgegevens. Bij binnenkomst geroepen door een collega, die mededeelde dat de heer gevallen was. De heer lag bij zijn stoel op zijn rug. De heer gaf geen pijn aan en kon adequaat antwoord geven op mijn vragen. De heer zegt niet op zijn hoofd gevallen te zijn, maar op zijn linkerheup. Hier besloten om samen met mijn collega de heer terug te brengen naar staanpositie. Waarna hij is gepositioneerd in zijn rolstoel. Controles zijn uitgevoerd. Bij objectief schrijf je simpelweg de gebruikelijke meetgegevens. In dit geval zijn de tensie, saturatie, eventueel afwijkend gedrag en ernst van val. Bij analyse schrijf je wat je uit deze twee categorieën hebt geanalyseerd. In dit geval val op linkerheup, waardoor een kleine hematoom, geen verder zichtbaar letsel. En bij plan, het spreekt voor zich, hier schrijf je de vervolginterventies. Jouw collega of jijzelf zullen in de volgende verslaglegging analyse vervangen voor evaluatie. Je hoeft geen uitgebreide verslaglegging meer te doen als er niet veel aan de situatie is veranderd. Het zal er ongeveer zo uitkomen te zien. Bij subjectief hou je het in dit geval gewoon lekker kort. Je doet immers een evaluatie. Bij objectief schrijf je de veranderde metingen. En bij evaluatie evalueer je simpelweg gewoon de situatie. En bij plan schrijf je gewoon een nieuw plan of je doel is gewoon behaald. Laten we eerst de casus erbij pakken. Ik heb zelf al de interventies toegepast. Maar probeer wel zelf mee te denken van wat zou jij in zo'n scenario doen. De casus, de heer Fernandes is een 75-jarige man die vorig jaar bij jullie heeft gerevalideerd wegens een rechteronderbeenamputatie. Nu is hij weer terug waarbij de amputatie verder is afgezet tot zijn rechterbovenbeen. Je komt aan in je ochtenddienst en gaat de heer Fernandes de nodige zorg verlenen. Bij binnenkomst valt het je op dat de heer afwezig is, wel kan hij jouw vragen beantwoorden.
Verder transpireert de heer erg en zie je dat hij last heeft van koude rillingen. Je hoort de heer stevig en snel ademhalen en er hangt een onaangename geur in de kamer. Je besluit de controles te meten. Nou, de controles zien er dan als volgt uit. Hij heeft een systolische druk van 94 en een diastolische druk van 60 met een pols van 110. Temperatuur is rectaal gemeten met een uitslag van 39,3. De hartslag is onregelmatig, ademhalingsfrequentie van 23 per minuut. Saturatie 93% en bloedsuiker 8,3 mmol per liter. Probeer via de situatiebeschrijving na te gaan of de waardes zowel in het algemeen afwijkend zijn, maar ook afwijkend op deze specifieke situatie. Zijn medische gegevens: hij is diabetes, type 2, hij heeft last van arteriële veneus vaatleider, hij is hypertensief, amputatie rechterbovenbeen en hij heeft arteriosclerose. Nou, betreft medicatie, hij slikt metformine, hij heeft insulinehumolog, amlodipine, oxycodon, atorvastatina, acetylsalicylzuur en paracetamol. Oké, gaan we beginnen met subjectief. En denk bij subjectief van die situatiebeschrijving. Schrijf gewoon precies op wat er is gebeurd. Of wat je hebt waargenomen eigenlijk. In dit geval heb ik gedaan: bij binnenkomst lag de heer in zijn bed en kwam responsief traag over. Hij transpireerde erg en lag te rillen. In de kamer hing een onaangename geur wegens febriel geïndiceerde symptomen. En iets afwijkend gedrag heb ik besloten om dus de controles te doen. Ja, bij objectief, eigenlijk staat het er al, dat zijn de metingen. Ja, dat is de bloeddruk dan weer, hij is tachypneus, dat betekent dus een te snelle ademhaling. Tachycardisch is een te snelle hartslag in rust dan. Gebruikelijk is tussen de 60 en de 100 in rust. Bij oudere mensen is het wel vaak een stuk hoger dan 60, maar boven de 100 is sowieso afwijkend. Een saturatie van 93%, dat is op zich niet afwijkend. Bloedsuiker van 8,3 mmol is ook niet afwijkend. Afpuur scoort hier een V op. De afpuur de afpuur wordt gebruikt om te kunnen aangeven of te kunnen bepalen hoe helder iemand nog is. In dit geval neemt hij de omgeving niet goed waar, maar op aanspraak wel. Dus hij kan gewoon goed op ons reageren. Afpuur staat voor alertheid, verbaal. Dus wat ik net zei. De P staat voor pijn. Dus reageert hij alleen eigenlijk op pijnprikkels. En de U staat voor unresponsive. Dus dat betekent letterlijk dat hij echt helemaal nergens op reageert. Nou, temperatuur van 39,3 rectaal is gewoon koorts. Hij is aritmisch, dat betekent dus een onregelmatige hartslag. En hij is Seers positief. Nou, ik leg straks uit wat de Seers methode is. Alleen tegenwoordig wordt de Seers niet meer gebruikt. Of in ieder geval, je mag je niet meer gebruiken als echte diagnose. Tegenwoordig wordt de SOFA gebruikt. Ik leg straks uit wat het is. Nou gaan we naar analyse en probeer zelf te bedenken wat het zou kunnen zijn. Zet hem gerust even op pauze. Nou, analyse. Mogelijk sepsis 2 bij wondinfectie. Nou, daar was dus ook die Seers methode voor. Dat is dus een methode om te kijken of iemand positief gaat scoren op een mogelijke sepsis. Nou, de literatuur zegt tegenwoordig dat de Seers niet meer adequaat genoeg is om een sepsis te diagnosticeren, maar dat dat dus via de SOFA gaat. Alleen is het zo, niet iedereen heeft toegang tot alle middelen wat de SOFA-methode zegt. Nou, sepsis 2 er wordt meestal in 3 delen gedaan, omdat hij er op 3 positief scoort, onder andere een lage bloeddruk. Kan net zo goed een hele hoge bloeddruk zijn, maar een lage bloeddruk is vrij indicerend. Hetzelfde als een snelle hartslag en snelle ademhaling daarbij, koorts. Dat zijn toch echt, en in combinatie dus met een wond wat hij heeft. In dit geval een heel been dat is afgezet, waar nog een chirurgische wond van over is. Nou, moet je een sepsis zeker wel overwegen. Sepsis 3 is al complete orgaanuitval en dat is levensbedreigend. Daarom ook, bij plan schrijf je dus eigenlijk letterlijk alleen contactarts en wacht op verdere instructie.
Overigens mogen wij als verpleegkundigen een sepsis nooit diagnosticeren. Het valt namelijk niet onder de verpleegkundige diagnoses. Maar het is wel echt altijd super handig als je de symptomen kan herkennen. Dit kan je dan overdragen aan de arts en die zal verdere instructies geven. Dat was het voor deze video. Zo heb je geleerd hoe je kunt waarnemen en dat je waarnemingsprocessen sterk afhankelijk zijn van je eigen klinische expertise. Denk bij je objectief altijd aan die algemene regel die binnen de algemene norm valt. Zelfs dus bij emoties, waar je via definitie redeneren het kader van emoties objectief kan maken. Maar hou dus wel rekening met die norm, want deze is en blijft voor iedereen multi-interpretabel. Zet je vragen vooral in de reacties en vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. En volg me zeker ook even op Instagram en op Facebook voor meer video's.